Hey, vanavond staan wij hier in de Schouwburg de Harmonie in Leeuwarden. Bij de Harmonie denk je natuurlijk aan theater, maar vanavond is dat niet zo. Vanavond is de Harmonie omgetoverd tot een indoor dance festival. We zijn er weer bij de tweede editie van Harmony of Dance en in 2016 was het volledig uitverkocht. En de organisatie verwacht dat deze editie weer wordt uitverkocht. Nou, de Harmony is inderdaad omgetoverd tot een heus dance walhalla. Met maar liefst 5 areas met verschillende muziek. Van dancehall tot en met hardcore, hardstyle, reggaeton, noem het maar op. En wij gaan jullie meenemen in een te gekke aftermovie, dus ik zeg, kom maar mee. En nu heb ik het genoegen. Met Judith. Judith, hi Judith. En wat doe jij hier op je vrije zaterdagavond? Inderdaad, mijn vrije zaterdagavond. Ik ben vrijwilliger bij het schminkteam in de Harmonie. En vanavond zitten we hier met neon smink om wie er ook maar wil van een smink te voorzien. En wat is de bedoeling? Willen jullie toch een beetje een soort full moon party à la Koh Phangan creëren? Ja, het is echt neon smink. Dus dat ligt alleen op met blacklight. Dus ja, het moet een beetje knallen. Weer een heerlijk stelletje gevonden. Heerlijk. All the way vanuit Amsterdam. 130 kilometer van Leeuwarden verwijderd. Ongelooflijk ver. Wat verdikkie. Wat is het onderwerp? Wat het onderwerp is, nou wat jullie over die afsluitdijk heeft doen brengen, behalve dit feestje. Nou, we zijn hier heerlijk aan het ananas bolen. Kan je dat zien? Is de flits aan? Ja, hier. Nou, dat is hier. Ja. Klopt, klopt. Dat klopt. Ananas bolen, inderdaad. Nou, dit klinkt heel goed. We zijn echt al om 3 uur vertrokken om hier vanavond te zijn. Ja, echt. Leuk feestje. Ja, ik hoop van wel. Ik ben net een kwartiertje binnen of zo. Dus, Waar kom je voor? waar kom ik voor? Ja, voor de muziek. En welke muziek? Wat is jouw genre? Ja, daar al hard, zelfs een beetje hard, weet je. En met wie ben je? Met wie ben je gekomen? Een groepje vrienden? Mijn vrienden, ja. Ah, lekkere vrienden heb je. Ja. Laten ze nou allemaal hier een beetje achter. Ja. Omdat ze... Als ze denken dat ik chance heb met jou, weet je. Ze gunnen mij de ruimte. Gun het jou, ja. Voor de mensen die bloedende oren en bloedende ogen krijgen, die krijgen hem nu nog een keer. Zal lekker. Resume op deze te gekke avond, tweede editie alweer van Harmony of Dance. Ik zeg gemêleerd gezelschap, gemêleerd qua muziekgenres, trekt natuurlijk ook een heel breed publiek. Ik zeg topfeestje, mijn hoogtepunt was toch wel Def Rhymes schudden met die billen. En jou? Ja, daar ga ik in mee inderdaad. Ik vind de locatie sowieso top natuurlijk, de Harmonie. Ja, dat Voor ieder wat wils, hè? 5 zalen, 5 areas. Ja, en al die extraatjes, neon, sminken, dat soort dingen. Toch dat festivalsfeertje. Hè? Ik waande me toch weer even in de Full Moon Party à la Koh Phangan Thailand hoor. Tussen we zo mooi aan het sminken waren. Oké, weer even die summer vibes terug. Ja. Nou, dat inderdaad ja. En dat gewoon op 18 november. Ik zeg volgend jaar weer en we maken nog even een mooi feestje van, of niet dan? Nou, zeker. Oké, hey, ik zeg see you next time. See you next time.